binnen van die dagen, dan viel ik mij wellicht. Mijn leidje op mijn gezicht, zong ik zelf een heel oud liedje. Ik ben Tjalda Zwart, mijn zet, maar goed, dat is een detail. Dat is dus Douwe en Sjoerd. Ja. En wij wonen alle in dezelfde stritten. Leuk detail. Ja. En we maken muziek, muisterijen. Ja. Huddegriep. Ja. Mooi dorp. Prachtig. Ja, echt weer een aanrader. Ja. En dan ga je een soort buurtbarbecue. Hoe gaat dat dan? En dan kom je in bij elkaar. Hoe je dat ontstaan? Ja, nou, Douwe koer ik al langer, maar wij maken ook wel langer muziek. En toen zei Douwe, ik heb een buurman. Ja. Die maakt ook muziek. En dat we in de coronatijd, we dachten van we moeten even wat doen. We gingen als wat dienen, wat koorkes en dat spul. Maar we zijn mooi samen muziek maken bij mij in de achterkamer. En wat willen we dan? Ja, dan gaan een piano en 2 stemmen. Dus ja, dan komt het in liedjes.